أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Met betrekking tot het begrip van de heilige Koran, dat de beloofde Messias a.s. ons heeft bijgebracht, of de manier waarop hij deze kennis in zijn boeken en geschriften heeft gepresenteerd, zodat men het kan begrijpen en ernaar kan handelen. In werkelijkheid zijn het de schatten van kennis die ons in de heilige Koran zijn geopenbaard, die de mens met de Almachtige God verbinden. Behalve dit is er geen andere manier om God Almachtig te bereiken of hem te benaderen. De beloofde Messias a.s. verklaart in een van zijn coupletten: de heilige Koran leidt tot God. Het is het woord van God. Zonder dat blijft de tuin van goddelijke kennis onvolledig. Dit is wat men altijd in gedachten moet houden. Als wij verlangen naar de nabijheid en het genoegen van de Almachtige God, en als wij ons leven in deze en de volgende wereld willen verfraaien, moeten wij dit altijd voor ogen houden. De heilige Koran is zonder twijfel het middel hiervoor. Maar men moet ook in gedachten houden dat om deze kennis te begrijpen, er ook een gids nodig is, gekozen en gezonden door Allah Almachtig. En die persoon is in dit tijdperk niemand anders dan de ware dienaar van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, de beloofde Messias alayhi salatu wassalam. In 2 preken eerder heb ik aangegeven op welke wijze hij diep inging en licht wierp op verschillende aspecten van de heilige Koran en ons bewust maakte van de schoonheden ervan. De serie over de rijkdom aan kennis en begrip van de leringen van de heilige Koran, die de beloofde Messias ﷺ heeft gepresenteerd, is nog niet voltooid. In feite moet er nog veel materiaal in dit verband worden genoemd. Vandaag zal ik in het verlengde van deze serie licht werpen op de leiding van de geschriften van de beloofde Messias ﷺ met betrekking tot de voortreffelijkheden en de status van de heilige Koran. De gedetailleerdheid waarmee hij de rang en het belang van de heilige Koran aan het licht bracht, is wat ons in staat zal stellen om werkelijk de nabijheid van God Almachtig te bereiken en ons het begrip te schenken om naar de leer van de Koran te handelen. Daarom moeten wij ernaar streven te luisteren en deze zaken te begrijpen om het doel van ons leven te bereiken. ताकि हम अपनी ज़िंदगी के मकसद को हासिल करने वाले
terwijl hij uiteenzette dat de heilige Koran het woord van God is. Schreef de beloofde Messias salam een brief aan Lala Bhim Singh, waarin hij zei: nog maar een paar dagen geleden bezocht een Brahman leekram genaamd, die een Arya is, mij in Qadian en zei: de Vedas zijn het woord van God. De heilige Koran is niet het woord van God. Ik antwoordde hem: u beweert dat de Vedas het woord van God zijn, maar ik beschouw ze in hun huidige staat niet als het woord van God. Omdat ze leringen bevatten die betrekking hebben op afgoderij. Hoe kan een leer die afgoderij voorstelt het woord van God zijn? Bovendien staan er veel onreine leringen in. Maar in ieder geval beschouw ik de heilige Koran als het woord van God, omdat hij geen leringen over afgoderij bevat en er geen onreine leringen in staan. Bovendien wordt door het volgen ervan het aangezicht van de levende God zichtbaar en kan men getuige zijn van zijn wonderen. Wil iets dus als het woord van God worden beschouwd, dan moet het vrij zijn van elke vorm van afgoderij. En moet men door ernaar te handelen als het ware het gelaat van de Almachtige God kunnen zien. Hoe de heilige Koran het gelaat van de Almachtige God zichtbaar heeft gemaakt, kan men zien in het leven van de metgezellen. Terwijl hij de invloed van de leer van de Koran op het leven van de metgezellen vermeldt, zegt de beloofde Messias salam: het is bewezen na een zorgvuldige analyse van de tijd van de heilige profeet sallam, die het beginstadium van de islam was, dat de leer van de heilige profeet sallam, degenen die erin geloofden, zeker verhoogde van de laagste van de stadia, die eerder zijn genoemd tot de hoogste van de stadia. Dit is omdat de aanvankelijke toestand van velen van de gelovigen die zij hadden meegebracht erger was dan wilde beesten. En hun leven was als beesten. Zij waren verstrikt in zulk slecht gedrag en immoraliteit dat zij van de mensheid waren uitgesloten. En zij waren zo onwetend geworden dat zij niet eens wisten dat zij overtreders waren. Dat wil zeggen dat ook hun vermogen om onderscheid te maken tussen goed en kwaad afbrokkelde. Het eerste effect dat de leer van de Koran en het gezelschap van de heilige profeet sallam op hen hadden, was dat zij beseften dat zij verstoken waren van het gewaad van reinheid en gehuld waren in de vuiligheid van overtredingen, zoals Allah de Almachtige over hun aanvankelijke toestand zegt: Ulaika kal an'ami bal hum adal. Zij zijn als vee. Nee, zij zijn nog dwazer. Toen zij vervolgens door het gezelschap van de heilige profeet sallam en de beïnvloedende werking van de heilige Koran beseften dat de manier waarop zij hun leven leidden een beestachtig leven was en fundamenteel bezoedeld door wandaden, verkregen zij kracht door de Heilige Geest en bewogen zij zich tot het verrichten van goede daden, zoals Allah de Almachtige over hen getuigt: wa ayyadahum bi ruhim min. Hij heeft hen versterkt met een zuivere geest van zichzelf. Dit was juist de ongeziene kracht die de mens wordt gegeven nadat hij gelooft en enig geduld heeft. Toen zij dit vermogen hadden verworven, bleven zij niet alleen op het niveau van het erkennen en walgen van de stank van hun zonden en zwakheden. Integendeel, zij begonnen zulke stappen in de richting van het goede te zetten,
dat zij de helft van het toppunt van deugdzaamheid bereikten en de kracht om goede daden te verrichten, in tegenstelling tot hun zwakheden, werd in hen geboren. Niet alleen ontdeden zij zich van zwakheden, maar zij blonken ook uit in hun goede daden. En door dit te doen bereikten zij een intermediaire toestand. En dan, door gezegend te zijn met de kracht van de Heilige Geest, trachten deze mensen Satan te overwinnen met hun zuivere daden. Bovendien ondernamen zij, om God te behagen, zulke inspanningen dat de mensheid zelfs geen stap verder kan kijken. Op de weg van Allah gaven zij niet om hun leven, alsof het een onbeduidend iets was. Dat moest worden opgeofferd. Uiteindelijk werden zij aanvaard en God bevrijdde hun harten volledig van zonde en bracht er in plaats daarvan liefde voor het goede in. Dit is het effect dat de heilige Koran op hen had, waardoor zij zich van de grond verhieven en de stralende sterren van de hemel werden, over wie de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat ieder van hen een gids voor jullie is. Door de Koran te volgen wordt een persoon een manifestatie van de eigenschappen van de Almachtige God. De beloofde Messias a.s. verklaart dit: wie zijn liefde en oprechtheid tot de hoogste graad verheft door een volgeling van de heilige Koran te worden, wordt spreekwoordelijk een manifestatie van de eigenschappen van de Almachtige God. Alleen het volgen is niet de enige voorwaarde, maar ook de hoogste graad van liefde en oprechtheid. Dit betekent dat wanneer men handelt naar zijn geboden, dan worden zij een manifestatie van de eigenschappen van Allah de Almachtige. De beloofde Messias ﷺ verklaart vervolgens: dit hele resultaat is het resultaat van de geweldige kracht en kwaliteit waarvan wij getuigen zijn in het woord van God, de heilige Koran. Deze geweldige kracht en kwaliteit is in geen enkel ander boek te vinden dat door enig volk als door God geopenbaard wordt beschouwd. Misschien komt dit omdat zij uit oude tijden stammen en sindsdien verdraaid en veranderd zijn. Of misschien komt het doordat de bewoordingen niet zijn veranderd, maar de betekenis van de woorden wel. Of misschien is de reden dat hij, om de disharmonie in dit laatste tijdperk op te heffen en de mensen van de hele wereld bij één boek te verzamelen, de zegeningen van alle voorgaande boeken heeft weggenomen. Wat is anders de reden dat, hoewel de mensheid zich bij de gemeenschap van de vrienden van Allah kan aansluiten door de heilige Koran en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te volgen, deze kwaliteit niet in deze boeken wordt gevonden. Daarom ontkennen de aanhangers van deze boeken de voortreffelijkheden die iemand kan bereiken in het stadium van nabijheid. En zij bespotten de wonderen ervan. Ze geloven niet alleen niet in de wonderen, maar ze bespotten ze ook. En dat is de reden dat ze zich nu van God Almachtig en van de godsdienst afkeren. Dan verklaart de beloofde Messias ﷺ: maar wij bespotten ze niet. Wij bespotten niemand, hoewel wij zeker huilen als wij getuigen zijn van hun ontberingen. Wij hebben medelijden met hen in ons hart, dat zij, door zich van God af te keren, zijn eigenschappen te vergeten en hun immorele handelingen het vermeende licht van de nieuwe tijd te noemen, opnieuw beestachtige daden begaan. En dit is wat wij tegenwoordig bij materialistische mensen zien. Niettemin, in verband met wat hij zei, verklaart de beloofde Messias ﷺ: ik vertel hier geen verhalen uit het verleden, maar alleen datgene waarvan ik persoonlijk kennis heb. Ik heb superlatieve kracht gevonden in de heilige Koran. En ik heb een prachtige kwaliteit waargenomen die voortkomt uit de volledige toewijding aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam.
Geen enkele andere godsdienst bezit een dergelijke kracht en kwaliteit die haar oprechte volgelingen naar de rang van heiligheid kan leiden. God eert de ware dienaar niet alleen met zijn woord, maar toont hem ook door zijn daden dat hij de God is die de hemel en de aarde heeft geschapen, zozeer zelfs dat zijn geloof de verre sterren overstijgt. Ik heb hier persoonlijke ervaring mee. God spreekt tot mij en heeft mij meer dan 100.000 tekenen getoond. Daarom geloof ik, hoewel ik alle profeten en hun boeken eer, dat alleen de islam het levende geloof is, want door middel daarvan heeft God zich aan mij geopenbaard. Iedereen die aan deze verklaring van mij twijfelt, moet overkomen om deze dingen te onderzoeken en minstens 2 maanden bij mij blijven. Ik zal al zijn kosten tijdens zijn verblijf voor mijn rekening nemen. Een godsdienst die die naam waard is, moet een levende godsdienst zijn, die in staat is God te tonen door levende en verse demonstraties van zijn krachten. Anders is een simpele claim namens een religie ijdel en zonder basis. Zij die voordeel moesten halen uit deze uitnodiging van de beloofde Messias al-Islam, deden dat inderdaad en slaagden daarin. Zij bleven in het gezelschap van de beloofde Messias al-Islam en accepteerden hem. Zelfs vandaag de dag maken de bewijzen en argumenten die in de geschriften van de beloofde Messias al-Islam worden gevonden, mensen tot mensen, die een vaste band met God Almachtig hebben. Dus, waar wij anderen hierover informeren, moeten wij er ook naar streven om voordeel te halen uit de geschriften van de beloofde Messias al-Islam. Alleen dan zullen wij in staat zijn om de rechten van onze belofte van trouw te vervullen. Terwijl hij de kwaliteiten van de heilige Koran en 4 wonderbaarlijke aspecten ervan noemt, verklaart de beloofde Messias al-Islam: de heilige Koran bezit 4 wonderbaarlijke kenmerken, waarvan de details als volgt zijn. Van de wonderbaarlijke kenmerken van de heilige Koran is er 1, de welsprekendheid en scherpzinnigheid ervan, die zich volledig onderscheidt en uniek is van de menselijke welsprekendheid en onderdrukking. De menselijke welsprekendheid en expressie is zeer beperkt, en zolang iemands woorden niet gezuiverd zijn van enige overdrijving, onwaarheid of overbodigheid, kan hij geen hoge standaard van welsprekendheid en scherpzinnigheid bereiken. Het woord van Allah de Almachtige is onvervalst en vrij van al zulke onzuiverheden. Ten tweede, een ander wonderbaarlijk kenmerk van de heilige Koran is dat alle verhalen en verslagen die erin vermeld worden, in feite profetieën zijn, waarnaar in de hele tekst wordt verwezen. Dit wordt ook waargenomen binnen de heilige Koran. Ten derde, een ander wonderbaarlijk kenmerk van de heilige Koran is dat zijn leringen volledig zijn toegerust om de menselijke conditie te perfectioneren. En het bevat alle noodzakelijke bewijzen en tekenen voor de mensheid, om de rang van zekerheid te bereiken. Ten vierde, een ander belangrijk kenmerk van de heilige Koran is dat hij degenen die hem werkelijk aanhangen zo dicht bij God brengt, dat zij deelnemen aan het goddelijk gesprek. Zij duidelijke tekenen beginnen te vertonen en zij de zuiverheid van het zelf en een standvastig geloof bereiken. Vooral dit kenmerk van de heilige Koran is het waard om in herinnering te worden gebracht dat de hemelse genade die aan een volmaakte gelovige wordt geschonken in de vorm van tekenen en daad van God is. Een gelovige kan dit niet beschouwen als een eigenschap van zichzelf. Inherente kwaliteiten van een volmaakte gelovige zijn rechtschapenheid, zuiverheid, sterk geloof en standvastigheid. Als bijvoorbeeld het licht van de zon op een muur wordt geworpen, kan het licht niet worden beschouwd als een kenmerk van de muur, omdat het licht onafhankelijk van de muur bestaat. De kenmerken van de muur zijn dat hij gegrondvest is op een sterk fundament en stevig gecementeerd is. Om de zwaarste overstromingen, winden en stormachtige regens te weerstaan zonder wankel te worden. Uw geloof moet dus ook deze kenmerken vertonen.
ons handelen nadat we de heilige Koran hebben begrepen, als de heilige woorden van de Almachtige God, moet ook deze kenmerken vertonen die ons geloof versterken en ons in staat stellen oog in oog met God te komen staan. Geen enkele vlaag, storm of tegenstand mag iemands geloof doen wankelen. Dit zijn de eigenschappen van de mens, die voortdurend worden verlicht door het licht dat de woorden van de Almachtige God zijn. Zo iemand spant zich voortdurend in om Gods woorden te begrijpen. De beloofde Messias ﷺ stelt verder dat de heilige Koran zo'n boek is waarvan de naleving resulteert in de aanvaarding van gebeden. Terwijl hij verder uitweidt, verklaart hij: de wonderbaarlijke kracht van de heilige Koran is dat degene die zich er werkelijk aan houdt, de rang van aanvaarding bereikt. En wanneer hij zijn gebeden aanvaardt, informeert God Almachtig hem door middel van een boeiend en ontzagwekkend betoog. Bovendien schenkt hij hun buitengewone hulp tegen hun vijanden en als ondersteuning openbaart hij hun buitengewone zaken van het ongeziene. Terwijl hij uitlegt dat de heilige Koran alle leiding bevat, verklaart de beloofde Messias ﷺ: de mensen van het boek in dit land zijn net zo schuldig als de polytheïsten van Arabië. De christenen leggen grote nadruk op de kwestie van de verzoening. En nadat zij daarin hun geloof hebben gesteld, zijn zij van mening dat alle zonden nu voor hen geoorloofd zijn. Joden beweren dat zij zelfs na het begaan van een zonde slechts enkele dagen in de hel zullen verblijven, zoals Allah de Almachtige verklaart: ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ وَغَرَّهُمْ فِي دِينِهِمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Deze vermetelheid en stoutmoedigheid is omdat zij zeggen: de reden voor hun stoutmoedigheid bij het begaan van hun daden komt voort uit hun uitspraak, die het vers is dat ik zojuist heb gepresenteerd, dat zelfs als het vuur hen raakt, het slechts voor een beperkt aantal dagen zal zijn. Toen dus de mensen van het boek en de ongelovigen van Arabië in onzedelijkheid verkeerden en hun slechte daden als deugdzaam beschouwden en niet wilden ophouden met hun misdaden, waardoor zij de vrede van de samenleving verstoorden, zond de Almachtige God zijn profeet met volledige heerschappij in de hand, omdat hij de armen zou redden. Aangezien Arabië ongebreideld was en zij niet onder de heerschappij van een heerser stonden, leefde elke stam met volledige autonomie en vrijmoedigheid. Omdat er geen strafwetten waren, gingen zij met de dag vooruit in hun misdaden. Toen kreeg God medelijden met dit volk en zond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar hen. En niet alleen als boodschapper, maar ook als heerser over het volk. De heilige Koran werd gemaakt tot een complete wet die leiding geeft in zaken die betrekking hebben op menselijke, strafrechtelijke en financiële wetten. Als heerser werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dus de rechter voor alle groeperingen en mensen van alle verschillende geloven kwamen naar hem toe om hun geschillen te beslechten. In de heilige Koran staat dat eens een zaak tussen een moslim en een jood voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gebracht. Na een onderzoek stelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vast dat de Joodse man de waarheid sprak en kende hem de uitspraak toe op basis van zijn beweringen tegen de moslim. Helaas denken sommige dwaze tegenstanders die de heilige Koran niet zorgvuldig lezen, dat elke zaak onder het profeetschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam valt, terwijl bepaalde straffen werden bepaald in zijn rol als heerser. Dan met betrekking tot het aannemen van een leven van zuiverheid door de heilige Koran verklaart de beloofde Messias alayhi. Het is duidelijk dat de grote verdienste van iets ligt in het vervullen van het doel waarvoor het gemaakt is. Bijvoorbeeld als een os wordt gekocht om land
om te ploegen. Zal zijn verdienste worden beoordeeld aan de hand van de mate waarin het in staat is zijn functie van ploegen te vervullen. Een os wordt gekocht om een veld te ploegen en zal dus alleen voor dat doel worden gebruikt. De os die het veld op een uitstekende manier ploegt, zal als nuttig worden beschouwd. Op dezelfde manier is het duidelijk dat het ware doel van een hemels boek is dat het zijn volgelingen moet redden van elke zonde en het zondige leven, door zijn onderricht en invloed, en zijn kracht van hervorming en geestelijke kwaliteiten, en dat het hen een zuiver leven moet schenken, en na hen gezuiverd te hebben, hun volledig inzicht moet geven voor de erkenning van God, en een relatie van liefde en toewijding moet vestigen tussen hen en het weergaloze wezen, die de bron is van alle vreugden. In waarheid is deze liefde de wortel van de verlossing. En dit is het paradijs bij het binnengaan waarvan alle vermoeidheid, bitterheid, pijn en kwelling worden weggenomen. Zonder twijfel is het levende en volmaakte geopenbaarde boek het boek dat een zoeker naar God, naar zijn doel moet leiden en hem reddend uit een laag leven, hem moet leiden naar de ware geliefde, de ontmoeting met wie de verlossing zelf is. Het moet hem redden van alle twijfels en hem zo'n volmaakt begrip schenken, alsof hij God kan zien. Het moet zo'n sterke relatie tussen God en hem tot stand brengen, dat hij een trouwe dienaar van God wordt. En God moet zo welwillend jegens hem zijn, dat hij onderscheid maakt tussen hem en degenen naast hem, met verschillende soorten van zijn hulp en steun, en de poorten van zijn begrip voor hem opent, als een boek deze plicht, die zijn eigenlijke doel is, niet vervult en probeert zijn verdienste te bewijzen door anderen, niet ter zake doende beweringen te doen, zou het zijn als iemand die beweert een deskundig arts te zijn, maar wanneer een patiënt bij hem wordt gebracht en hem gevraagd wordt hem te genezen, antwoordt dat hij niet in staat is hem te genezen, maar dat hij weet hoe hij moet worstelen, of dat hij een expert is in astronomie of filosofie. Het is duidelijk dat zo iemand een nar zou worden genoemd en de veroordeling van alle redelijke mensen zou verdienen. Het voornaamste doel van een boek van God en een boodschapper van God is de wereld te redden van een leven vol zonde en een heilige relatie tussen God en de wereld tot stand te brengen. Het is niet hun doel om mensen onderwerpen van wereldlijke studie te leren en hen te onderrichten in wereldse uitvindingen. Het is voor een redelijk en rechtvaardig mens niet moeilijk om te begrijpen dat het doel van een boek van God is om mensen tot God te brengen, hen in hem te doen geloven als een zekerheid en hen te weerhouden van het begaan van zonde door de majesteit en het ontzag voor God op hun harten in te prenten. Wat heb je aan een boek dat een hart niet kan reinigen en dat geen zuiver en volmaakt inzicht kan geven om de zonde te haten? De aantrekkingskracht van de zonde is een gevaarlijke melaatsheid die niet genezen kan worden totdat de openbaringen van het levende begrip van God en de tekenen van zijn ontzag, grootheid en macht als regen neerdalen en totdat een mens God met zijn ontzagwekkende krachten waarneemt. Zoals een geit een leeuw waarneemt die slechts 2 stappen van hem verwijderd is. De mens moet bevrijd worden van de fatale passie van de zonde. De grootheid van God moet zijn hart zo in beslag nemen dat het hem ontdoet van het alles overheersende verlangen van de hartstocht die hem als een bliksemschicht overvalt en onmiddellijk zijn voorraad rechtvaardigheid verteert. Kunnen zulke onreine hartstochten die herhaaldelijk als epilepsie aanvallen en elk gevoel van vroomheid vernietigen, worden weggevaagd door enig zelfbedacht godsbegrip? Of kunnen ze worden onderdrukt door het eigen denken, of worden geblokkeerd door een verzoening waarvan het lijden niet persoonlijk is ervaren? Zeker niet. Dit is geen kwestie van onverschilligheid, maar in de ogen van een verstandig mens is het de moeite waard om boven alles te overwegen
hoe hij zich kan beschermen tegen de ondergang die hem te wachten staat vanwege zijn durf en zijn gebrek aan relatie met God, waarvan de wortel de zonde en de ongehoorzaamheid is. Het is duidelijk dat een mens een bepaald genoegen niet kan opgeven omwille van een vermoeden. Er zijn inderdaad bepaalde genoegens die men in deze wereld ervaart. Men kan niet zomaar aannemen dat men deze genoegens in het hiernamaals zal ontvangen, louter op basis van vermoedens. De beloofde Messias al-Islam verklaart: het is slechts een zekerheid die iemand kan redden van een andere zekerheid. Als we bijvoorbeeld zeker weten dat er in een bos een aantal herten zijn die we gemakkelijk kunnen vangen, worden we door die zekerheid aangespoord om met dat doel het bos in te gaan. Maar als we ook zeker weten dat er 50 leeuwen in het bos zijn en duizenden bloeddorstige pythons, zouden we worden ontmoedigd om de poging te wagen. Zo kan de zonde niet worden vermeden zonder de mate van zekerheid. De manier om van de zonde af te zien is dat men er vast van overtuigd moet zijn dat men door het begaan van een bepaalde zonde weliswaar tijdelijk plezier zal beleven, maar dat het begaan van die zonde hetzelfde is als het betreden van een oerwoud om te jagen, waar leeuwen en pythons zijn, en de angst daarvoor voorkomt dat men gaat jagen. Op dezelfde manier kan men zich van zonde onthouden als men zich de overtuiging inprent dat Gods toorn zeer streng is en dat we door zijn toorn gegrepen zullen worden als we zondigen. De beloofde Messias al-Islam zegt: alleen ijzer kan ijzer breken. Er zou die zekerheid van de grootheid en het ontzag voor God moeten zijn die de gordijnen van achteloosheid zou moeten verscheuren en het lichaam zou moeten doen beven en de dood nabij zou moeten doen lijken. Het hart moet zo door angst worden overmand dat alle betrekkingen met het zondige ego worden verbroken en men door verborgen handen naar God wordt getrokken. En het hart moet worden vervuld van de zekerheid dat God, die waarlijk aanwezig is, een vermetele overtreder niet ongestraft laat. Wat moet een zoeker naar ware zuiverheid met een boek dat deze behoefte niet vervult? Daarom wil ik iedereen duidelijk maken dat de Heilige Koran het boek is dat al deze behoeften vervult. Hierdoor wordt een mens tot God aangetrokken en wordt zijn hart koud voor de liefde van de wereld. Voor hen die het volgen openbaart God, die zeer verborgen is, zich uiteindelijk en toont die krachten waarvan buitenstaanders geen notie hebben. En hij zelf informeert degene die hem volgt over zijn bestaan. Men zou deze woorden van de beloofde Messias al-Islam moeten onthouden, dat God Almachtig zichzelf openbaart aan degene die de Heilige Koran aanhangt en toont hem zijn goddelijk koninkrijk en geeft het bewijs van zijn bestaan door de proclamatie: ik ben aanwezig. Dit is dus de kennis en het begrip van de Heilige Koran die men zou moeten bezitten. Dit is het praktische aspect van de leer die we moeten tentoonspreiden. Anders zal onze claim van geloof niet meer zijn dan een claim zoals die van andere geloven. Hier heeft de beloofde Messias al-Islam verklaard dat, in tegenstelling tot andere boeken, dit boek mensen hervormt. Omdat de leringen van andere boeken onvolledig zijn, kunnen zij dat dus niet. Als wij in de Heilige Koran geloven en toch niet hervormd worden, dan is dat onze eigen schuld. Want, zoals de beloofde Messias al-Islam heeft verklaard, wij moeten ware volgelingen worden. Als we hem niet werkelijk volgen, hoe kunnen we dan hervormd worden? Als we er niet naar handelen, hoe kunnen we dan hervormd worden? We moeten er dus naar streven om ware volgelingen te worden. Moge Allah de Almachtige ons daartoe in staat stellen. Dan verklaart de beloofde Messias al-Islam: onze waarneming en ervaring en die van hen die ons zijn voorgegaan getuigen ervan dat de Heilige Koran door zijn geestelijk onderscheid en zijn innerlijk licht zijn volgelingen tot zich trekt en hun harten verlicht.
Vervolgens schenkt God hun door grote tekenen zo'n sterke band die zelfs door een zwaard dat hem in stukken wil hakken niet kan worden verbroken. Hij ontsluit de waarneming van het hart en brengt de vuile stroom van de zonde tot stilstand en schenkt de vreugde van het gesprek met God. Hij schenkt kennis van het ongeziene en informeert over de aanvaarding van het gebed in zijn eigen woorden. Wanneer iemand een ware volgeling van de heilige Koran uitdaagt, maakt God hem door verbazingwekkende tekenen duidelijk dat hij met hen is die zijn woord volgen. Daarom is het een fundamentele vereiste om een ware volgeling te zijn. Vervolgens, terwijl hij vermeldt dat de heilige Koran een middel is om gered te worden van shirk, verklaart de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam: het zaad van de eenheid van God dat de heilige Koran heeft gezaaid in Arabië, Perzië, Egypte, Syrië, India, China, Afghanistan, Kashmir en andere gebieden. En de manier waarop het uit de meeste plaatsen de afgoderij en de aanbidding van schepselen heeft uitgeroeid, is een zaak die in geen enkel tijdperk wordt geëvenaard. Toen de islam zich in het begin verspreidde en de afgoderij uit die gebieden werd verdreven, gebeurde dat door te handelen naar de leringen van de heilige Koran. Het was om deze reden dat onze voorouders de islam aanvaarden. Maar als wij niet handelen naar de leer ervan, keren wij terug naar dezelfde onwetendheid. De leringen van de heilige Koran zijn zeer voortreffelijk. Hierover zegt de beloofde Messias alayhi salam: het boek dat aan het begin van de schepping zou zijn geopenbaard, zou volgens de rede geen volmaakt boek kunnen zijn. De rede kan niet aanvaarden dat de in het begin geopenbaarde boeken volmaakt waren. Eerder zou het zijn als een leraar die kinderen het alfabet leert. Het is duidelijk dat voor zulk elementair onderwijs geen grote bekwaamheid nodig is. Als een leraar alleen onderwijs geeft op lager niveau, zoals het alfabet enzovoort, heeft men geen grote bekwaamheden nodig om zulk elementair onderwijs te geven. Toen de menselijke ervaring toenam en de mens in vele dwalingen verviel, werd gedetailleerd onderricht noodzakelijk. Vooral toen de duisternis van de dwaling wijdverbreid werd en de menselijke zielen betrokken raakten bij diverse soorten intellectuele en praktische misleiding. Op dat moment was een superieur en volmaakt onderwijs nodig, en dat kwam in de heilige Koran. In het begin was er geen hoogstaand onderwijs nodig, want de menselijke zielen waren eenvoudig en er was geen duisternis of misleiding op hen neergedaald. Het boek dat in de tijd van de extreme misleiding verscheen, had een superieure leer nodig en kwam voor de hervorming van de mensen in wier harten valse leerstellingen waren gevestigd en wier slecht gedrag een gewoonte was geworden. De leer van de Koran werd geopenbaard in een tijd waarin het menselijk verstand volwassen was geworden en een niveau van begrip had bereikt. Bovendien had de zonde haar hoogtepunt bereikt en was de mensheid diep verwikkeld in zondig gedrag. Op zo'n moment werd een leer geopenbaard die in overeenstemming was met het menselijk verstand. Met betrekking tot het feit dat de Koran een boek is dat voor de hele mensheid is gezonden, zegt de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam dat men moet bedenken dat het inderdaad waar is dat in het begin van de schepping de mensheid één geopenbaard geschrift kreeg. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart: als men vraagt waarom in het begin slechts één geopenbaard boek aan de mensheid werd gegeven en waarom niet aan elk volk een afzonderlijk boek werd gegeven, is het antwoord dat in het begin het aantal mensen klein was en zij zelfs niet tot een volk behoorden en dat één boek voor hen voldoende was. Toen de mensheid zich over de aarde verspreidde en de bewoners van elke streek van de aarde een volk werden en door de grote afstanden het ene volk niet meer in contact stond met het andere, eiste de goddelijke wijsheid dat er in die tijd
voor de verschillende volkeren afzonderlijke boodschappers en geopenbaarde boeken zouden zijn. En zo gebeurde het, toen de mensheid in aantal toenam en er communicatiemiddelen beschikbaar waren, en het bekend werd dat verschillende delen van de aarde door mensen bewoond werden, en de Almachtige God bepaalde dat zij allen tot één volk moesten worden gemaakt, en na hun verstrooiing moesten worden verzameld, zond God één boek voor alle streken. In dit boek werd bevolen dat het, naarmate het de verschillende delen van de wereld bereikte, moest worden aanvaard en erin geloofd. Dat boek is de Heilige Koran. Die is geopenbaard om een relatie tussen de verschillende regio's tot stand te brengen. De boeken die voor de Koran werden geopenbaard, waren elk beperkt tot één volk. Boeken en boodschappers verschenen bij de Syriërs, Perzen, Indiërs, Chinezen, Egyptenaren en Romeinen, en zij beperkten zich elk tot één volk en hielden zich niet bezig met de anderen. Als laatste kwam de Heilige Koran, die een universeel boek is, en niet voor één volk, maar voor alle volkeren. Het kwam voor een volk dat voortaan één zou worden. Nu zijn er middelen beschikbaar gekomen die een eenheid schenken aan verschillende volkeren. Onderlinge interactie, die aan de basis ligt van de omvorming van de mensheid tot één volk, is zo gemakkelijk geworden dat een reis die vroeger jaren duurde, nu binnen enkele dagen kan worden volbracht. En er zijn zulke voorzieningen voor communicatie beschikbaar gekomen dat nieuws dat een jaar duurde om van het ene verre land naar het andere te reizen, nu binnen een uur kan worden overgebracht. Er is zo'n grote revolutie gaande en de rivier van de cultuur stroomt op zo'n manier dat het duidelijk lijkt dat de Almachtige God heeft bepaald dat alle volkeren die over de aarde zijn verspreid, tot één volk moeten worden gemaakt. En dat zij, die duizenden jaren van elkaar waren gescheiden, nu samen moeten komen. Dit wordt vermeld in de Heilige Koran. En de Heilige Koran alleen beweert dat het voor alle volkeren van de wereld is gekomen. Zoals gezegd wordt: Ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. Zeg tegen de mensen, ik ben Allahs boodschapper voor jullie allen. Opnieuw wordt gezegd: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ik heb u gezonden als barmhartigheid voor alle volkeren. En er wordt gezegd: لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا. Wij hebben u gezonden opdat gij een waarschuwer zoudt zijn voor alle volkeren. Ik verklaar met alle nadruk waarover ik beschik dat geen enkel geopenbaard boek deze aanspraak maakte voor de Heilige Koran. Elk boek beperkte zijn boodschap tot zijn eigen volk. Zelfs de profeet die door de christenen vergoddelijkt werd, bevestigde: ik ben niet gezonden dan tot de verloren schapen van Israël. Deze uitspraak van Jezus a.s. is opgenomen in de Bijbel. De toestand in de wereld getuigt ook dat de aanspraak van de Heilige Koran op een universele boodschap tijdig was. Want ten tijde van de komst van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was de deur van de algemene verspreiding van de waarheid geopend. De beloofde Messias alaihi salam heeft verklaard dat de heilige Koran 4 doelen heeft. Hij verklaart, alles heeft 4 doelen. Het zijn het efficiënte doel. Dat wil zeggen, wie is degene die het veroorzaakt? Het formele doel, de schijnbare en praktische redenen van zijn oorzaak. Het materiële doel, wat is het fysieke voordeel ervan? Het uiteindelijke doel, de werkelijke en fundamentele reden
voor zijn bestaan. De Heilige Koran heeft deze 4 doelen genoemd. Dus Alif Lam Mim verwijst naar de perfectie van het efficiëntste doel. Het betekent Alif Lam Mim. Dat wil zeggen, ik ben God, de Alwetende. Dat wil zeggen, Allah, de Almachtige, kent het doel van de schepping van de mens. De volmaaktheid van het materiële doel wordt aangegeven door het vers Dhalik al-Kitabu. Dat betekent dat dit boek is neergezonden door de Almachtige God, die alwetend is. Door naar dit boek te handelen, kan men vele voordelen verkrijgen. De perfectie van het formele doel wordt aangeduid door het vers La Rayba Fih, wat betekent dat dit boek vrij is van elke fout, twijfel en verwarring. Dat wil zeggen, de leer is zo mooi dat geen enkele andere leer eraan kan tippen. Wat erin vermeld staat is authentiek. En wat erin beweerd wordt is voorzien van bewijzen en absolute duidelijkheid. De volmaaktheid van zijn uiteindelijke doel wordt aangegeven in het vers Hudal lil Muttaqin. Dat betekent dat de reden voor dit boek om geopenbaard te worden is dat het de rechtvaardigen leidt. En dit zou inderdaad het doel van een religieus geschrift moeten zijn. Terwijl hij de vertaling van de eerste, tweede en derde versen van Surah Al-Baqarah voorstelt, verklaart de beloofde Messias a.s. rechtvaardigheid is zo'n uiterst belangrijke en noodzakelijke kwaliteit dat Allah de Verhevene het als het uiteindelijke doel van de openbaring van de Heilige Koran heeft beschouwd. Daarom zegt Allah de Verhevene aan het begin van het tweede hoofdstuk, Alif Lam Mim, Dhalik al-Kitabu la Rayba Fih, Hudal lil Muttaqin. Mijn overtuiging is dat deze volgorde van de Heilige Koran op zijn minst buitengewoon is. In deze verden heeft Allah de Verhevene gezinspeeld op de 4 doelen. Het efficiënte doel, het materiële doel, het formele doel en het uiteindelijke doel. Alle dingen worden gekenmerkt door deze 4 doelen. De Heilige Koran manifesteert deze doelen op de meest volmaakte wijze. Ten eerste verklaart Allah de Verhevene Alif Lam Mim. Dit geeft aan dat Allah de Verhevene, die de Alwetende is, dit woord aan Mohammed, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, heeft geopenbaard. Dat wil zeggen, God is het onderwerp in deze context. Dan zijn er de woorden Dhalik al-Kitabu. Dit beschrijft de zaak in dit geval. Of men zou kunnen zeggen, het zinspeelt op het materiële doel van de Heilige Koran. Dat wil zeggen, door zich te houden aan het boek dat wij in de fysieke vorm hebben, kan men zijn doel bereiken. Deze woorden zinspelen op het formele doel van de Heilige Koran en geven aan dat alle dingen vatbaar zijn voor twijfel, achterdocht en verdorven gedachten. Maar de Heilige Koran is een boek dat vrij is van alle vormen van twijfel. De woorden La Rayba geven aan dat de Heilige Koran vrij is van alle twijfel. Wanneer nu Allah de Verhevene de grootheid van dit boek heeft beschreven met de woorden La Rayba Fi, zou natuurlijk de ziel van elk goedgezind en gezegend individu in vervoering raken en ernaar verlangen te handelen naar de aanwijzingen van de Heilige Koran. Ik moet met spijt zeggen dat de duidelijke, heldere en stralende grootsheid van de Heilige Koran niet aan de wereld wordt voorgesteld. Want de Heilige Koran bezit zulke kwaliteiten en voortreffelijkheden, zo'n schoonheid in zichzelf en zo'n aantrekkingskracht en allure, dat de harten er hulpeloos door worden aangetrokken. Als iemand bijvoorbeeld een mooie tuin zou prijzen, als hij zou spreken over zijn geurige bomen, zijn verfrissende en verwikkende planten en paden, en zijn beekjes en rivieren die met zuiver water stromen, dan zou iedereen ernaar verlangen die tuin te bezoeken en er doorheen te wandelen en van zijn schoonheid te genieten. Bovendien, als gezegd werd dat sommige van de stromende beekjes in de tuin chronische en dodelijke kwalen genezen, zouden de mensen er met nog meer verve en verlangen naartoe gaan. Op dezelfde manier als de kwaliteiten en voortreffelijkheden van de Heilige Koran worden beschreven op de buitengewoon mooie manier die het betaamt, en in doeltreffende woorden, dan raast de ziel er met extreme vurigheid naartoe. In werkelijkheid zijn de middelen waarmee de ziel wordt bevredigd, verzadigd, en de wijze waarop de behoefte van de ziel werkelijk wordt vervuld, vervat in de Heilige Koran. Daarom heeft Allah de Verhevene verklaard, Hudal lil Muttaqin. Op een andere plaats verklaart de Almachtige God, La yamassuhu illa al-mutahharun. Niemand kan het aanraken, behalve zij die gezuiverd zijn. Het woord
Mutahharoon verwijst naar dezelfde muttaqeen, waarnaar verwezen wordt in het vers Hudal lil muttaqeen. Hieruit blijkt duidelijk dat rechtschapenheid een noodzakelijke voorwaarde is om tot kennis en begrip van de heilige Koran te komen. Echter, de zogenaamde geleerden van vandaag, die verstoken zijn van rechtschapenheid, hebben de leer van de heilige Koran op zo'n manier gepresenteerd dat de tegenstanders van de islam nog meer mogelijkheden krijgen om beschuldigingen tegen de heilige Koran te uiten. Vandaag is het echter de plicht van Ahmadi-moslims om rechtvaardigheid in onszelf in te boezemen en de prachtige leer ervan praktisch te demonstreren door zowel woord als daad. Laat de wereld weten dat alleen de heilige Koran een remedie is voor alle soorten kwalen. Allah de Almachtige heeft deze Koran gezonden met het doel de wereld te hervormen. Moge Allah de Almachtige ons in staat stellen de leer ervan te volgen en rechtvaardigheid in ons in te boezemen. Dit zijn zeer diepgaande onderwerpen waarnaar men zeer aandachtig moet luisteren en die men ook met de grootste ijver in acht moet nemen. We moeten er goed over nadenken terwijl we de heilige Koran reciteren. Ik wil ook een verzoek om gebed doen. De Jalsa Salana vindt momenteel plaats in Bangladesh en vandaag was de eerste dag. De tegenstanders hebben echter de Jalsagah aangevallen en er zijn ook veel mensen gewond geraakt. Ik geloof dat zij van buitenaf zo hevig hebben aangevallen dat sommige leden ernstig gewond zijn geraakt. Volgens het ontvangen verslag steken zij ook de huizen van sommige Ahmadis die in de buurt wonen in brand. De werkelijke omvang van de schade die zij hebben aangericht moet nog worden vastgesteld. Moge Allah de Almachtige de Ahmadis beschermen tegen de slechte plannen van de vijand en hen straffen. Men kan nu niet meer bidden voor hun leiding, maar het enige gebed dat uit het hart komt is Allahumma mazziqhum kulla mumazzaqin wa sahiqhum tashiqa. Bid ook voor de Ahmadis in Pakistan dat Allah de Almachtige de omstandigheden voor hen veilig houdt. De situatie in Burkina Faso is ook erg kwetsbaar en bid ook voor hen. Ook zijn er bepaalde rechtszaken aangespannen tegen de Ahmadis in Algerije. Dus bid ook voor hen. Moge Allah de Almachtige alle Ahmadis onder zijn bescherming houden. In Bangladesh had het officiële bestuur hen gezegd dat zij zich geen zorgen hoefden te maken en hun jalsa moesten uitvoeren en dat zij voor de veiligheid zouden zorgen. Maar toen de extremistische mullahs met groepen mensen kwamen, stond de politie gewoon toe te kijken en deed niets. In ieder geval moeten we ons voor Allah de Almachtige neerwerpen en hem smeken. Moge Allah de Almachtige de moeilijkheden van onze medebroeders snel verlichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.